In welk onderdeel van uw portefeuille moet er nader onderzoek worden gedaan in verband met de toekomst? Moet ik even nadenken, dat is een goede vraag. Ik loop een onderzoek naar het gemeentefonds, dat weet ik wel. Nou, ik heb economie, stedelijke ontwikkeling en middelen, om het zo uit te drukken. Nou, een van de uitdagingen is nog de financiële positie van de gemeente gezond krijgen. Dat is een extra opgave. En op het gebied van stedelijke ontwikkeling is het vooral ervoor te zorgen dat er wat gebeurt in deze stad. En zorgen dat er ontwikkelingen plaatsvinden, dat er gebouwd gaat worden, dat particuliere initiatieven worden vertaald naar concrete projecten. Dus onderzoek heb ik volgens mij niet in mijn onderdeel staan. De omgevingswet. Die komt eraan. Hè. Het Rijk heeft beslist, gemeentes mogen meer gaan doen. Ja, dat wordt een enorme uitdaging. Dat is een enorme grote opgave voor een gemeente. En daar mag ik me in gaan vastbijten. Dus dat, dat vraagt wat extra scholing ook voor mij. En een enorme uitdaging voor deze gemeente. En noem er eens een waar het niet zo zou zijn. Volt? Daar zouden we niet naar hoeven te kijken. Dus je gaat alles onderzoeken? Natuurlijk. Wordt alles teruggedraaid wat in 4 jaar is opgebouwd? Dat is een andere vraag. Dat is een andere vraag. Waar ik op wil sturen is, wat was het doel? Wat is het doel? Wat beogen we? En hoe kan je dat op de beste manier bereiken? Dat is één. En dan vervolgens gaan kijken, meten, of datgene wat tot nu toe tot stand is gebracht en de wijze waarop, daadwerkelijk op de goede weg zit. Stel, ik plan een reis naar Rome en ik ga rijden. Dan wil ik niet onderweg de bordjes Kopenhagen tegenkomen. Best ook een mooie stad, maar dan zitten we op een verkeerde koers. Dus de doelen die hebben we gesteld, maar wel onderweg controleren of je nog op de juiste koers zit. Ja. Met welke snelheid? De snelheid die het dossier vraagt. Een voetreis naar Rome? Pak dan Compostela, dat kan tot bezinning, maar zoveel tijd hebben we hier niet, nee. Oh, ik ga me daar eens even stevig op oriënteren. Heeft u dit al niet gedaan van tevoren? Jawel, maar ik ga eens eventjes de laatste stand van zaken van de gemeente Sittard-Geleen bekijken. En dan kom ik daar met ideeën over. En dan zal ik daar ook met de gemeenteraad en met bewoners in de stad over gaan spreken. Maar u een beetje kennende, u heeft al lang ideeën. Ja, maar alles komt op zijn tijd. We hebben net het coalitieakkoord gepresenteerd. Daar staan heel veel interessante dingen in. En nu gaan we volgende week het college maken. En dan, daarna gaan we ermee aan de slag. Dus ik denk dat ik na de zomervakantie wel met de eerste concrete dingen zal gaan komen. Daar houden we aan. Kom vooral langs.